Van de morgen om 10 uur wie de opening van de terugtraaprouten voor 64-plussers. Een initiatief waarmee ze Oude Rijn stimuleren willen om rond haar 100ste veilig te fietsen. Nevens deelnemer Gerrit is er op het stuit nog net een probleem onder de Oude Rijn als het op fietsen aankomt. Als ik onderweg kijk, ik zie niks anders dan oudjes op elektrische fietsen voorbij razen. Dus wat dat betreft, dan blijven ze wel bezig. Dus u vindt dat het wel genoeg wordt gedaan nou? Ik vind wel dat er genoeg wordt gedaan. Misschien moet er wel meer, maar dat kan niet altijd, hè? Dit jaar kwamen er in de gemeenten Achtkarspelen en Tjeksterdiel zo'n 30 fietsers op aan. Het doel is net alleen nog om ze te stimuleren, maar ook om ze mooi te gaan hoe ze veilig de diekoer kunnen. Daarom is het dus ook belangrijk dat ze vandaag ook er zijn. En dan wordt het ook een les gegeven door een fietsdocent. Zodat die de belangrijke tips en tricks aan de ouderen geeft. En zo dan kunnen ze veilig blijven fietsen. Er wordt rekening gehouden met het zo weinig mogelijk paaltjes onderweg. Vlakke ondergronden. En ook harde ondergronden is erg belangrijk. Dus de routes worden daar zeker op aangepast. En als je in elkaar zit en je gaat door de kop als je twaan. Nou, dan hoef je net te weten wat er dan gebeurt. Maar dan zie je er raar uit nooit. En dan hebben we er heel wat rare skavel en bloed. Dus hard afstand in een groep fietsen. Ja, we merken dat de ouderen het ook erg leuk vinden om mee te doen aan bijvoorbeeld zo'n opening of aan andere activiteiten. De opkomst wordt ook steeds meer en we proberen met elke activiteit steeds te vergroten. Dus onze mening is dat ze het erg leuk vinden. Als het om deelnemer Ellie leidt, redt zij haar de komende jaren nog wel bij de fiets. Mocht dat letter minder worden, dan staan er nog genoeg alternatieven voor haar kleer. Zomers fietsen we heel veel. Ook in de vakanties, de fietsen gaan mee. En dan fietsen we iedere dag. En dan inderdaad 50 kilometer per dag. Fietsen gewoon routes en we zien het gewoon wel. En je hebt bos en je hebt drukkere wegen. En we pakken alles eigenlijk. Door middel van hierna willen we fietsgroepen opstarten met de behulp van een docent. En deze wil dan met verschillende ouderen gaat in verschillende routes blijven fietsen, zodat ze ook in de beweging blijven na deze opening.